ze hebben het toch volgens mij weer niet goed gedaan hoor, bij Hans Anders. Huppakee! Goed gedaan! Oh! Oh. Hallo. Goedemiddag, welkom in een nieuwe vlog. Wij hebben net een stoeikwartiertje gehad. Hij was hartstikke druk. Nog steeds. Wat ga je doen? Auw. Kijk. Wat ga je doen? Oh. Goed hè, dat korte haar. Heb je mooie haartjes? Hij lijkt alleen ineens een stuk ouder, vind ik. Kees. Wat doe je? Echt waar? Ja, auw. Dat is een oog. Het is, wat is het, woensdag? Volgens mij is het woensdag. We hebben net een stoeikwartiertje gehad. Oh, want we zijn dus niet buiten geweest. Hij is net een puppy als hij niet buiten is geweest. Want dan wordt hij helemaal druk en wild en... moet hij denk ik zijn energie kwijt of zo. Oh. Wat is dat? Oh. Wat is dat? Het is water. Ik ben net in mijn ogen geprikt en weet ik het allemaal. We hebben dus Safe to Say, een thuisdagje in pyjama. Hij is ook nog in pyjama. Things happen, ik weet niet. Komt soms gewoon voor bij ons. Ik weet niet of wij de enige zijn, maar... Waar is Kai nou? Kikkeboe. Waar is Kai nou? Kai, kikkeboe. Leuk, zo'n vest. We gaan straks lekker kippetje eten. Kippenpootjes. We waren dus niet buiten geweest, niet zoveel nieuws. Ik heb was gedaan, ik heb met hem gestoeid. We hebben een beetje gerelaxed. We hebben dat soort dingen. Ik heb best wel wat filmpjes geüpload afgelopen week. Vind ik goed van mezelf. Ik heb van die momenten dat ik denk ik doe eens wat meer. En dan heb ik van die weken dat ik denk ben blij als ik er eentje online krijg. Ik ga zo meteen eten maken, want het is al best wel laat volgens mij. Maar verder gaan we dus niks meer doen vandaag. Dus zien we jullie later weer. Kai krijgt zo waar een playdate. He's looking sharp. Komen zo meteen zijn achterneefjes. Die komen zo meteen even, moet even oppassen. Daar kan die altijd zo leuk mee spelen. De ene is bijna vier maanden ouder en de andere is 3. Komen Jaden en Rivano zo? Gewoon uit de beker. Ik vind het zo knap. Goed gedaan, Kai. Ja, dit. Sturen. Zitten. Het is zo hard. Wow. Goed vasthouden, hè? Toet toet. Oh.
Moet je nog even lachen of niet? Ja. Lach eens even naar mij. Toet toet. Lachen. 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 Oh, afgelopen. Goedemiddag. Het is vrijdag. En... Wij zijn net terug van de winkel en het is ook alweer etenstijd, dus ik ben heel simpel even wat vissticks en wat rusty rondjes en zo aan het maken. Want het is al veel te laat om nu nog uitgebreid te gaan koken. Morgen ga ik lekker spaghettini maken met allerlei groenten en alles erdoor. Maar voor nu gewoon even makkelijk. Ik ga hier wat licht aandoen. Even lampjes aandoen. En de verwarming even een beetje aan, want moet je kijken jongens. Het is mijn avocado pit. Die begint echt te groeien, niet normaal. En niet alleen de wortel begint te groeien, maar er begint nu binnenin ook iets omhoog te... Dus dat wordt een avocado boompje. Schijnen heel moeilijk te zijn om in leven te houden. Ze moeten, voor zover ik begreep, in de volle zon en bijna dagelijks water. Maar ik ga het gewoon proberen, want ze zijn heel cute. En ik was ook heel blij, want dit is dus een van mijn eerste stekjes. En die begint dus echt enorm te groeien. Hij heeft nu... Hij begon met 3 blaadjes, dus hij heeft nu 2 nieuwe blaadjes en nog eentje die eraan zit te komen. En dan heb ik er zelfs een tijdje terug een blaadje afgehaald, omdat ik dacht dat die niet goed was. Maar achteraf was het gewoon de kleur van een jong blaadje. Dus ik heb gewoon een gezond blaadje vermoord. Anyway, hij doet het super goed. Ik vind hem zo cute. Het is dus een stekje van deze. Maar zoals je ziet heeft deze dus die kleurverschillen erin. Geel-groen met groen. Dit is de Philodendron Brazil. En dat heeft die andere niet, omdat het blad wat ik genomen had, was een groen blad. En hij heeft vrij donker gestaan. En het schijnt dat het dan voor kan komen dat ze met groene bladeren gaan komen in plaats van... Maar als het goed is, hij staat hier weer wat lichter. Dus als het goed is, gaan er wel weer bladeren komen met ook lichtere kleuren erin. Nou, verder begint alles een beetje te groeien. Deze begint te groeien. Dit wordt als het goed is ook een hanger. Van mijn Ceropegia's, die String of Hearts, heb ik al stukjes afgeknipt. Die groeien ook allemaal supergoed. Even kijken. Dit is een nieuwe stek die ik er net laatst in heb gezet. Die was eindelijk geworteld. En dat is dus een stek van deze. En die groeit als kool. Heeft ook hele mooie grote bladeren. Die krijgt dus van die bladeren met geel erin. En bij sommigen is het iets wittiger. Het is de Epipremnum aureum. Als je makkelijke planten wilt, gewoon 1 keer in de week water en verder geen omkijken naar. En zowel wat lichter als wat donkerder. Deze begint ook eindelijk een beetje te hangen, want het is ook eigenlijk een hanger. En daar heb ik dus ook een kleintje van. Maar goed, al mijn stekjes gaan best wel goed. Dus daar ben ik echt heel erg blij mee. Oh ja, ik was de lampen aan het aandoen. Oh, de oven is voorverwarmd. Nou, ja. Wat is dat? Wat is dat? Yeah, man, you. Yay!
Rustig, rustig. Zachtjes, rustig. Goed zo, Kai. Nee, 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 nee. Dat kan hier niet mee. Ja, oh, dat kan daar niet mee. Pak hem maar vast. Met twee handjes. Voorzichtig. Zachtjes. Goed zo. Wat ben jij een grote jongen. Wat ben jij een grote jongen. Goed zo, Kai. Wauw. Wat goed van jou. Hoppakee. Wauw. Goed gedaan hoor. Op. Is hij op? Hoppakee. Goed gedaan. Op. Op. Op de pop. Op de pop. Ja. Doe mij. Nou, ik heb nog geen nieuwe spulletjes gehaald. Voor even snel zo vind ik het wel eventjes oké. Verder zou het leuk zijn als ik bijvoorbeeld daar een plant kan hangen. Aan het ding van de waslijn misschien. Maar hier moet in ieder geval iets van een kleed komen. En in hetzelfde kleurthema zou het leuk zijn om dan kussentjes te hebben. Ik vind het altijd lekker om wat kussens gewoon te hebben liggen. En dit zijn oude. Dus misschien dat ik daar nog wat anders voor moet zoeken. Maar daar wil ik eigenlijk planten in hebben, in die stelling. Al zouden het twee grotere zijn of wat ook, maakt niet uit. Maar dat rek moet daar nog even weg. En hier wil ik ook een kleedje. Daaromheen nog wat planten of zo. En ergens nog een grote plant. We gaan kijken of het allemaal gaat komen. Voor nu, zodat we in ieder geval kunnen zitten. Oh, daar ligt mijn slipper. Tip van mij trouwens, matrasjes van Lady Kantjes. Twee matrasjes, super goedkoop. Echt een paar euro had ik online besteld een tijdje terug. En die passen, nee, hier passen ze precies. Op drie kistjes. Ik heb wel een plank ook nog op de kistjes liggen, want anders houdt het niet. En nu is het gewoon stevig. Maar goed. Dus, zaterdagochtend. Goedemiddag, het is zaterdag. Is het? Nee, zaterdag. Het is zondag. Het is zondag. En het is dus bijna 3 uur en Kai slaapt nog steeds. En jongens, oh. Het is zulk lekker weer. We hebben al op het balkon gezeten vandaag. Het is echt super lekker weer. Ik wil dus eigenlijk iets gaan doen met hem vanmiddag. Maar ik heb echt geen flauw idee wat, want tegen de tijd dat ik hem heb aangekleed en alles, ben ik bang dat het zo 4 uur is. Nou, dan kun je niet zoveel meer. Dus ik vind het zo lastig, die slaapjes tussendoor. Ik vind het fijn omdat ik dan mijn dingen kan doen. En dat je gewoon desnoods zelf ook nog even kunt liggen enzovoort. Maar ik vind het super lastig dat hij dan vaak rond 1 uur of 3 wakker wordt en dat je dan nog alles moet doen. En voordat je dan goed en wel de deur uit kunt. Wat doe je nou in 1 uurtje? Ik bedoel, ik moet gewoon rond 4:30, 5 uur moet ik koken, want anders eten we weer te laat. Dan komen we 's avonds weer helemaal verkeerd uit en veel te laat met alles. Dus ja, ik vind het lastig. Ik moet er ook niet aan denken dat de slaapjes eraf gaan. Maar qua tijd vond ik het veel fijner toen hij dus einde ochtend sliep en dan tot hooguit begin van de middag. Maar ja, vanochtend, het is dus zondag, want ik heb vanochtend dus alle planten weer water gegeven. Ik ben inmiddels zover dat ik de planten 1 keer in de week water kan geven, de gewone planten. En de planten die meer moeten hebben omdat ze tropisch zijn, die geef ik dan op de woensdag ook. Dus de zondagochtend is de ochtend dat ik alle planten water geef. Eigenlijk 1 keer in de 2 weken alle planten. En die week daarop
Alleen de gewone planten, want alle vetplantjes en sansevieria's en zo, die hoeven maar één keer in een paar weken. Maar goed. Ja, stukje lopen dan maar. Ja. Ik heb toch net even de jas aangedaan, want de zon was weg. Uiteraard. Maar het begint nu alweer lekker te worden met de zon. Dus als we zo meteen bij het speeltuintje zijn, dan kan de jas waarschijnlijk wel weer uit. We lopen nu dus eigenlijk vlak bij ons huis. Weet je waar je naartoe moet? Ja? Ik had mijn bril de afgelopen 2 dagen heel weinig op. En nou heb ik hem dus opgezet. Ik krijg gewoon hoofdpijn. Ik voel gewoon een druk nu achter mijn ogen. Dus ze hebben het toch volgens mij weer niet goed gedaan hoor, bij Hans Anders. Het is de 2e keer. Ik ben vroeger ook al een keer bij ze geweest. Ben je moe? Kom maar, handje. En toen hadden ze het achteraf gezien ook verkeerd opgemeten. Maar dat was wel bij een andere Hans Anders. Dus ik was al een beetje huiverig. En ik ben destijds daarna bij Pearl terechtgekomen. Die hebben het opnieuw gemeten. En die zeiden van nou, het klopt helemaal niet wat zij gemeten hebben. En Hans Anders die heeft ook heel snel dat ze het ene oog bij mij wel corrigeren en het andere niet. Terwijl Pearl toen zei, nee, maar dan moet je juist wel ook je luie oog mee corrigeren, want anders voelt het niet fijn. En ik heb dus het idee dat ik nu weer alleen rechts cilinder in mijn glas heb. En dat ze dus links wederom niet hebben gedaan, terwijl ik het wel aangegeven heb. Dus ik weet niet, ik heb het vermoeden dat er toch iets niet helemaal goed is met de glazen. Het voelt ook een beetje alsof ik scheel ga kijken, zeg maar. De scherpte is goed. Maar ik heb echt het idee dat er iets met de cilinder is. Kom maar. Nou, kijk. Dit is dus een speeltuin. Er liggen alleen maar peuken. Peuken, afval. Het ligt er helemaal vol mee. Er ligt enorm veel glas. Kapotte bierflesjes. Nog meer glas. Oh, zo huilen. Voelt je echt niet lekker, hè? Goedemorgen, het is maandag. Kai heeft koorts, hij is nu wel wat. Ah. Ja. Hij is nu wel wat babbeliger, maar hij had dus 40 gisteravond, vannacht en vanochtend bijna 39 nog. Ik had voor de zekerheid huisartsenpost gebeld, want ik vind dat voordat je de nacht in gaat altijd heel erg lastig. Want dan denk ik, ja, moet ik hem nou in vredesnaam aandoen s'nachts. En hij slaapt nog niet onder een deken, want dat lukt nog niet helaas. Dus hij slaapt in zijn slaapzak. Dus ja, die kan hij niet uitdoen als hij het te warm heeft. Ja, ik vind het altijd lastig. Dus ik wist niet wat ik hem aan moest doen. En ja, hij was zo heet gisteravond dat ik dus even heb gebeld. Want hij was gewoon aan het lallen en hij was gewoon lacherig ervan. Maar echt dronken, zeg maar. En hij keek heel raar. En ik had echt zoiets van, straks wordt hij echt te heet. Dus toch maar even huisartsenpost gisteravond gebeld. Nou ja, het kan in principe geen kwaad als het natuurlijk niet te wordt. Alleen nu blijkt dat mijn zetpilletjes veel te zwak zijn. Ik moet veel zwaardere hebben. Dus we gaan naar de winkel. En dan ga ik nieuwe zetpillen halen. Ik ga voor de zekerheid ook een nieuwe thermometer halen. Want deze heb ik al een tijdje. Ik ga voor zekerheid maar even een nieuwe meenemen. Dus nou ja, dat gaan we zo meteen even doen. En hij had daarnet een enorme huilbui. Echt super zielig, ontroostbaar. Dus ja, ik weet ook niet of hij ergens pijn had of zo. Want ja, daarvoor is hij nog te jong om dat te vertellen natuurlijk.
Nou, hij eet nu wel goed, gelukkig. Hij zit aan een mandarijntje. Hij drinkt ook goed. Gisteren heeft hij wel weinig gegeten. Daardoor dacht ik ook, ik ga hem even temperaturen, want hij at bijna niet. En hij sliep best wel lang. En nou, dat zijn bij hem soms al tekenen dat ik denk, En toen ging ik voelen en toen voelde hij best heet. Dat ik dacht, oké, ik ga toch even temperaturen. Nou, toen had hij dus inderdaad heel hoog. Dus ja, gebroken nachtje gehad, maar hebben we er allemaal voor over. Hij kijkt in ieder geval wat fitter nu, dus daar ben ik wel blij om. Dus we gaan naar de winkel. Voel jij je inmiddels een stuk beter? Oh, dan gaat de muziek uit. Ik heb altijd muziek via mijn telefoon op Spotify. Boksje hangt daar. Ja, die gaat uit als ik ga opnemen. Voel je je eindelijk beter? Gelukkig maar, want het is lekker warm. Het speelgoed voor hem neergelegd. De bal ligt daar. Nou. Ja, gang! Echt waar? Ik ga deze vlog gelijk even afsluiten, want volgens mij heb ik alweer heel veel. Dus ik wil je weer bedanken voor het kijken en hopelijk tot de volgende vlog of een andere video. En tot de volgende keer. Doei! Tadaa! Gelukkig kan die weer lachen.